Want ik snap heel goed dat de inwoners van het Caribisch deel van ons koninkrijk zich zorgen maken over die geopolitieke ontwikkelingen. En laat ik op één punt duidelijk zijn, Nederland is niet betrokken bij de militaire acties van de Verenigde Staten. De ministeries van Defensie en Buitenlandse Zaken houden de situatie in de gaten en staan in nauw contact met de Verenigde Staten. En ook met de premiers van de landen in het koninkrijk. We houden hen goed op de hoogte, dat is ook belangrijk. Wat ook belangrijk is dat de spanning in het Caribisch gedeelte van het koninkrijk niet verder oploopt. Zometeen reis ik door naar Colombia voor de EU-Latijns-Amerika top, waar we zullen spreken over de samenwerking met de Latijns-Amerikaanse en Caribische staten. Dan gaat het over handel, de veiligheid in de regio en de aanpak van grensoverschrijdende criminaliteit. Ik hoop en ik weet dat we ook in de toekomst nauw blijven samenwerken, want juist dat brengt ons verder. Samenwerking tussen landen in de regio, maar zeker ook tussen verschillende landen van het koninkrijk. Uiteraard altijd op basis van gelijkwaardigheid en respect voor ieders autonomie. Ik dank alle Urbanen voor wederom een warm ontvangst. Dank u wel en tot ziens.